Pelemaas podcast wordt mede mogelijk gemaakt door Vera Venray, plus Guido van Dijk, Keizers Martens installatiebedrijf, Gek op Venray, Venray, Peelrand Makelaardij. Hey, ik ben Rob. En ik ben Willy. En iedere week bladeren wij ongeveer 20 minuten door de Pelemaas. Ja, en dan kijken we wat ons verbaast, verbijstert of laat lachen. Welkom bij de Pelemaas podcast. Ja, Willy, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, het is weer donderdag, dus we gaan weer bladeren. En we beginnen zoals iedere week met de voorkant van de krant. En wat valt mij op, Willy? Ja. Proef maar, het LVK gewonnen. Goh, ja, verrassend. Ja. Nee, niet verrassend, maar we... Dat meest kan ook bijna niet ontgaan. Nee, en ook al helemaal niet, denk ik. Nee, zeker niet. Nee, fantastisch natuurlijk. IJsselstein neemt de Bertha met naar huis. Ja, fantastisch. Ja. Nee, maar hoe is dat vooral geweest? En, Het was een spannende avond, Willy. Ja, dat geloof ik. Ja, of althans, de avond aan zich, dat viel met. Alleen de uitslag, hoe zich dat ontwikkelde, was natuurlijk... dat was wel spannend. Nee, dat was het dat was super spannend. Dus ik denk dat voor... dat was voor iedereen, denk ik, hartstikke leuk om naar te kijken. En als ik het zelf moet ondergaan... dat was ook hartstikke leuk. Alleen het wiel wel heel erg gerekt. Ja, op een gegeven moment stond ik daar wel samen met Robbie Aerts. Stonden we wel zo van, nou, schiet op. Zeg het nou maar, want volgens mij willen we het gewoon allemaal weten. Nou, volgens mij heeft iedereen dat gevoel wel van, kom op, een beetje gas erop. Ja, en of het nou linksom of rechtsom, gewet dat als je met 2 man op 31 punten staat... Na 2 juries en er moet nog 1 juryuitslag komen. Ja, met voor televisie, voor iedereen, het kan niet mooier en spannender gemaakt worden dan afgelopen keer. Dus dat is gewoon echt hartstikke leuk. En dan werd er ook dat eentje gaat er winnen en de ander wordt tweede. Want ik wil niet zeggen gaat verliezen, want zo voelt dat alles behalve. Dat was gewoon hartstikke mooi, hartstikke goed. En het is mooi dat het dan op publiekstemmen bepaald wordt. Zeker. Hè? Dat zou je vervelend zien als dan de jury dan zeg maar de laatste deurslag geeft. Maar dit was echt op publiek. En ik was vrijdag dus daar. Ja, jij ook natuurlijk. Je moest optreden. Maar wij stonden echt in die zalen. Het is echt ongelooflijk wat... Ja, van jullie nummer en van ook Stef en Tamara van Proef. Maar wat voor energie er dan uitknalt. Ja. Het is... maar dat is denk ik ook... Want ik heb... En dat was wel jammer. Wij stonden als artiesten dit jaar in het hoofdgebouw. Dat was zeg maar 50 meter neven de tent bij het Pinkpopterrein. Dus wij stonden niet in de zaal. Dat was... dus wij misten zeg maar wel het gevoel en de beleving van uit de zaal. Maar ik begreep van mensen dat... je aan de vloer kost voelen. Ja, of het nummer aansloeg of niet. Ja. Dat inderdaad, die vloer die ging dus letterlijk op en neer. Onder andere bij ons nummer, maar zeker ook bij Proef. Maar. Ja, nee, en dat was inderdaad... Ja, dat was echt heel typisch, maar dat was... Kijk, jullie nummer is door Roel en Jules van Line 29 geproduceerd. Proef, maar die hebben ook bij Roel en Jules aangeklopt. Ja, zeker. Er was een top 5... En die mensen die top 5 van de LVK, zeg maar, al die nummers zijn gemaakt door Roel en Jules. Ja. En dat was zo voelbaar in die tent. Ja. Of er meer bas in zit, of meer... Het was... Ja, dat was echt bijzonder. Die jongens die hebben op de een of andere manier het talent om inderdaad die muziek en die banden en die arrangementen zo in te kleuren. Ja, dat je dat dus letterlijk voelt. Ja. Nee, maar die stond stond die nog op, wat is het, pagina 15 hebben ze... Ze vinden dat... Ik ken ze ook, hè. We schreven samen met Roel en Jules nou een aantal jaren die liedjes. Ze vinden het hartstikke niet leuk om op de voorgrond te staan. Alleen, je kunt er gewoon niet omheen. Die jongens die hebben echt wel iets heel bijzonders gedaan dit jaar. En zowel Roel en Jules zag ik van de week dan ook weer ergens op Facebook voorbij komen. Dat iemand die al die statistieken bijhaalt. Roel Gommans is op dit moment de meest succesvolle schrijver ooit.
van LFK-liedjes die in de top 3 zien geëindigd. Zo. Ja, dat is echt bizar. En Jules staat daar strak tegenaan op de tweede plaats. Ja, bijzonder. Ja. Nee, en ze staan inderdaad, ze worden ook geïnterviewd en ze staan verderop in de Pelema's op pagina 15. Maar ze zeggen zelf, we hebben geen geheim en we doen maar wat. Maar belief dat vooral zo doen. Ja. Want het is voor Venray in de gemeente. Nee, maar ik snap, super, want hoe wij met elkaar kunnen werken, dat is wel echt uniek. We hebben echt ook hier weer de mazzel dat we Roel en Jules, die toevallig beroepsmatig zo'n muziekstudio hebben, muziek maken voor onder televisiereclames, radioreclames, spulfilms, maar vooral ook die passie voor vastelavond hebben. En de liedjes die ze maken, dat is geen productiewerk. En daar zit denk ik het geheim, is dat ze met ieder liedje waar ze met aan de slag gaan, ook echt gewoon gaan kijken van oké, wat willen we met dit liedje, wat wil de artiest met dit liedje. Dus je ziet geen nummerke in een productierij. Nee. Dat is geen eenheidsworst, zeg maar. En gewoon, zo'n nummer dat ontstaat en dan gaan we aan bouwen met elkaar. En die tijd en energie die erin gestopt wordt door iedereen. Ja, dat voelde denk ik dan letterlijk in zo'n tent terug. Nee, ik denk dat inderdaad. Ja, het is natuurlijk ooit begonnen met Björn en Mieke. Zeg maar, hoe hun dat ook groot hebben gemaakt in die nummers en dat 1000 sterren. Ja, dat is echt, het staat altijd top 1 van de vastelavondsnummers. Ja, dat is natuurlijk super knap. Nee, mooi. Ja. Maar geen kateren overgehouden dus, Robbie? Zo, ja. Nee, zeker niet. Nee, wij zien heel trots, heel blij, heel, zoals we dat hier van zeggen. Ik denk dat je dat ook echt wel moet zeggen. Want die vraag kregen we echt wel heel... We zien niet teleurgesteld. Nee, wij zien niet teleurgesteld. Wij zien vooral heel groots op wat we hier met z'n allen doen. En dat is niks aan gelogen. Helemaal goed. Alleen, wat er dan wel gebeurt, Willy, die vraag die kreeg dan, dat is heel gek hoe dat werkt, dat mensen meteen gaan roepen, dat die uitslag is bekend, en dan een paar minuten daarna, nou volgend jaar wel winnen, hè? Ja. Alsof je op commando een winnend LVK-liedje kunt schrijven. Echt. Even mensen, zo werkt dat niet. En eerst maar eens genieten van deze vastelavond, want dat is ook het leuke, hè? Gaat die wedstrijd. En dat is natuurlijk spannend. En als je een wedstrijd hebt, dan moet iemand winnen en iemand 20ste worden. En dat huurt erbij. Maar wat ik mooi vind is als die wedstrijd voorbij is en je gaat er nou weer als artiest gewoon lekker optreden en we komen elkaar links en rechts overal tegen. Dan wordt eigenlijk veel minder naar dat LFK gekeken. Dan gaat iedereen gewoon lekker feest vieren. En dat is uiteindelijk... waar die hele vastelavond lekker dat is ook wat in basis om draait. Nou, dat was een kantje van de krant. Een lang blokje LVK. Klein inkijkje in hoe dat dan inderdaad gaat. Precies, maar dat is hartstikke leuk. Hey Willy, welke partner willen we benoemen? Nou, gek op Venray en Venray. Hè? Ja. Het centrum hier natuurlijk. En ons toeristisch platform. We hebben ook altijd een pagina 14 in de Pelema's. Ja. Daar zit eigenlijk een uit- en tipsagenda in. Kijk er eens op. Precies, er staan wat achtergrondartikeltjes. Precies, en wat er allemaal te doen is. Ja, natuurlijk, nou is het voornamelijk de aanstaande vastelovend die natuurlijk maar er zijn ook theehuisconcerten en dat soort zaken. Precies. Dus gek op Venray, volg die pagina. Goed zo. Hey, en wat er op die pagina wellicht in de nabije toekomst bij kan, Willy? Ja! Op bladzijde 2, jongen, ik heb dat met heel veel plezier zitten lezen. Het ambitieus museumplan. Nou, Annapark. Nou, ik ging er dus lezen en potverdikkie Willy. Ze hebben hier plannen om een museum te bouwen. En ik denk ook wel, als dit gaat lukken wat ze hier beschrijven, dan hebben we in Venray wel weer iets erbij waar we volgens mij met z'n allen trots op kunnen zien. Er op het andere terrein, wat er trouwens, ik vind het al prachtig om daar overheen te wandelen of te fietsen. Dat grote hoofdgebouw, dat staat daar. Aan de buitenkant is dat een aantal jaar geleden geweldig gerenoveerd. Dat hele park zien ze prachtig opknappen. Zeker, ja. Wie komt er? Die is er inmiddels ontstaan. Een mooi verzorgingstehuis. Ja. Maar dat hoofdgebouw, dat is natuurlijk de eye-catcher. Wat willen ze daarvan gaan maken? Ja, ze hebben nou dus de Rensdaalgroep is dat. Hè? Die hebben eigenlijk dat hele plan van dat Annapark toen een keer doorontwikkeld. En die hebben dus nou het idee om daar dus in dat hoofdgebouw een museum te maken voor moderne
een internationale, hedendaagse beeldende kunst. Ja, maar het is niet zomaar een museum. Nee. Als je dat leest, ja. Het wordt wel een ding, ja. En ze verwachten 50 tot 90.000 bezoekers per jaar. Dat is fantastisch mooi voor Venlo. Ja. Dat Nee, maar stel dat inderdaad dat er komt. Dat inderdaad die bezoekersaantallen ook gewoon naar het museum komen. Dat heeft natuurlijk ook meteen invloed op de rest hier van Venlo. Het winkelcentrum, de horeca, de dorpen en de natuur. Nee, maar natuurlijk is de kans groot dat je dan ook heel even het centrum in loopt. Of dat je heel even koffie gaat drinken bij Asteria of weet ik het wat. Iedereen profiteert daarvan. Dus ik zou zeggen, omarm dit. En ben blij dat er zo'n club is die dit willen gaan doen. Ja, als ik dit zie artikelen, Willy, daar krijg ik wel energie van. Ja, en dan voel ik ook weer van, hoe vet zou je dat zien? Ja. Dat inderdaad ook daar in dat gebouw, dat er weer gewoon echt mensen in gaan. In plaats van dat we alleen mooi naar het buurt kan kijken. Precies, nee dat. We gaan duimpjes draaien dat dit er komt. Ja, precies. Maar als die mensen willen komen, Willy, dan hoop ik wel dat tegen den tijd de verkeerschaos op de Mazessenweg niet alleen op de Mazessenweg. Op de Noordsingel. Nee, maar hier staat dat inderdaad een stuk van. Nee, maar inderdaad, dit staat specifiek heel erg die Mazessenweg. Maar ze zien in heel Venlo, dat kan als je in Venlo woont of naar Venlo toe komt, kan het ook niet ontgaan zien. Nee. Er worden wat kabeltjes in de grond gelegd. Ja, ons energienetwerk is te zwak. Dat moet verzorgd worden. Dat wisten we, dat is gepland. Ja. Maar, nou is het inderdaad op de Mazessenweg. Was het toch een verrassing voor Veulen dat opeens open lag en dicht was. Ja. En het was één grote chaos, begreep ik. Ja. Mensen moesten gaan draaien en kieren bij dat tango tankstation. Ja, met name als ze vanaf de A73 afslag 8, volgens mij. Als je dan inderdaad eraf gaat en je dacht, ik reed via die kant Venlo in. Ja, dan kwam ik van een koude kermis thuis, want daar was de weg afgesloten. Ja. Dus daarbij, het tankstation en de carwash, dat was één grote, ik draai mijn auto in plek. Ja, dat ja. Nee, ja, dat klopt. Maar het zat hem ook voornamelijk in dat het nergens goed aangegeven was. Nee, precies. Er was ontbrekende informatie en er was meer bebording gewenst. En ik zie ze er dan op de weg staan, zeg maar, met zijn lightsaber, zeg maar, zo'n Star Wars dingetje. Ja, ik weet, want ik ben er gisteren toevallig, heb ik daar getankt en ergens de auto netjes afgewassen, want dat hoort er dan ook bij. Ja. Maar ja, gisteren was het wel goed geregeld. Maar dat was de eerste dag dat het die weg open was het iets minder. Nee, want op de Noordsingel zien ze ook bezig. Er staat ook zo'n manneke met zijn zaklamp op de weg. Door was het ook al, zeg maar, één grote chaos op die rotonde. Want niemand kost daar deur. Dan was het ook gewoon helemaal dichtgeslipt. Het is wel... ik hoop dat het in ieder geval sneller over is. Dat hoop ik wel. Dan zou er zo een circus echt van kunnen maken. Precies, maar goed, dat is voor later. Ja, verkeerschaos. Lunsenplak, die staat er ook wel groot in. Daar hebben we het inmiddels al een paar keer over gehad. Ja, nou staat er toch echt een lunsenplak op de web. Als je het zo leest, het zit volgens mij muurvast. Ja. En het plan ligt er. De agrariër wil nog steeds metwerken, kosteloos. Maar zien vraag, en eis, weet ik veel hoe je dat wilt noemen, is een grote veldschuur. Ja. De gemeente en wethouder Daan Jansen zegt, nee, daar gaan we niet aan beginnen. Nee, presidentwerking gaan we allemaal niet doen. Ja, dat is jammer natuurlijk, want dan ligt zo'n project, het loopt vast. Het zit gewoon muurvast. Daan Jansen die zegt van, dat kunnen we gewoon niet maken. Die schuur wordt veel te groot. En als we hier een uitzondering doen, dan is het hek van de dam. Daar heeft hij misschien wel een punt. Maar ik denk bij mezelf, belief met elkaar is gewoon in gesprek. Houd dat gesprek levendig. Ja. Ga eens kijken wat er wel kan. Ja, precies. Want volgens mij werkt het in dit soort situaties, of in welke situatie dat je er niet helemaal uitkomt, blijf met elkaar praten en kijken van, kunnen we een compromis bedenken, waarbij we als allebei toch wel in kunnen vinden. Ja, zodat zo'n plan, want uiteindelijk, en dat is wat erachter ligt, volgens mij is het belangrijkste, die woningen die er zullen moeten komen. Ja, precies. Ja, in plaats van, ik moet mijn gelijk halen. Nee, dat denk ik ook. Ik bedoel, de deur dichtgooien is denk ik nooit slim. Daan zegt wel van, luister, er is een ander heel groot bouwproject in Leunen al
in gang gezet. Ja, maar goed, er zien ook meer, volgens mij, als ik dat lees, ze hebben ook 100 of meer dan 100 woningen nodig. Ja, dus... En dat is een plan van 75 woningen. Ja, dus inderdaad, ik zou zeggen, laat ze gewoon allebei lopen. Precies, dus allebei, want dan hadden volgens mij echt de ideale situatie als het gaat om die woningen. Dus ik zou gewoon zeggen, gewoon eens even weer lekker met een kop koffie, een toffel, even kijken wat er wel mogelijk is, in plaats van zeggen van nee, het kan allemaal niet. Precies, en de verkiezingen komen eraan, jongens, het hartstikke fijn. Misschien wilt hij toch nog overstag. Goed zo. Ik zie trouwens een hele mooie Durac-tekening. Ja. Potvertikkie. Ja. Nou ja, die moet er zelf maar even bekijken. Ja, pagina 5. Even Willy, maar onder de Lundse plak zien we ook weer een groot stuk. Ja, het blieft de gemoederen bezighouden. Die fatbikes. Ja, die fatbikes. Ja, en niet alleen in Venray. Het is gewoon landelijk. Blieft dat een ding. Ik zag dat in Enschede of in Deventer. Daar moeten we ergens niet op vastpinnen. Daar willen ze wel beleid maken. Ja. Maar onze wethouder, en dat snap ik ook... Erik van Daal zegt, het gaat gewoon niet. Want we hebben namelijk juridisch gezien... Ja, geen podium op te staan. Helemaal niks. Nee, dat klopt. Nee, je kunt niet zeggen van die fiets niet en die fiets wel. Het valt onder... Zolang dat niet landelijk geregeld is, wel, wat er met een fatbike wel en niet mag, kunnen we hier niet onze eigen regels gaan... Nee, maar we hebben het er vorige keer ook al over gehad. Heb je nou echt zoveel last ervan? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik merk het niet, maar... Nee, precies, daar hebben we het over gehad. Maar als je dan vorige week inderdaad dat stukje leest en ook vooral die ingezonden brief, nou, dat mens, die zal zeggen, nou, ik heb een ander verhaal. Nee, dat klopt. Dus er is wel degelijk overlast, alleen zit hem dat in alle fatbikers. Ja. Kunnen die ook allemaal over één kam scheren? Stel dat ik gewoon op mijn zoepfietsje datzelfde gedrag ga je vertonen. Dan is dat ook irritant, toch? Of niet? Ja, geen verbod op zoekfietsen. Ja. Dat is ook irritant gedrag. Klopt, ja, het zit hem ook denk ik niet in de fiets. Het zit hem degene die erop zit. Hoe die zich inderdaad profileert. En ik denk sowieso, dit soort dingen allemaal, dit valt of staat bij handhaving. Want als ik inderdaad hier met mijn gewone fiets op de grote straat ragen zit te doen, dan word ik ook in de nek gegrepen. En dat hetzelfde geldt voor zo'n fatbiker. Ja, als hij hier ragen zit te doen, dan het zit hem niet in de fiets, zeg maar. Het zit hem denk ik echt in de handhaving en dan in de uitvoering daarvan. Dus, ja, precies. Dus als je inderdaad een regel oplegt, want er staat ook, in het dorp mag je tussen die en die tijd, als de winkels open zijn, mag er niet gefietst worden. Ja. Nou, zullen we dadelijk eens 10 minuten hier gewoon in dorp gaan staan en tellen hoeveel fietsen we zien? Nee, dat klopt. Ze hebben ooit de leuke slogan, winkels open, fietsers lopen. Ja, dat is een leuke slogan. Nee, maar die hebben ze hier dan. Ja. En zo is het eigenlijk ook al. Maar het is tegenwoordig ook kei onduidelijk wanneer zijn die winkels open en niet. Ik vind het... Ja, is er nou nog wel een koop boven of niet? Of zien ze nou om 10 uur 's ochtends of om 12 uur 's middags open? Het is... Ja, ik heb het ietsje terug inderdaad. Was op een vrijdagavond dat het... Vroeger was het dan duidelijk dat er koopavond was. Ja. Het is inderdaad niet meer duidelijk. Want ik schrok eigenlijk van hoe weinig er dan te blijven is. Ja. Maar ook waar ik een klein beetje verschrok was, de ene winkel wel op. Ja. Maar een heel aantal winkels waren ook gewoon potdicht. Dus ja, wat is nou... wat betekent dat? Dat is ook een beetje vaag, vind ik allemaal niet. Ja, dat klopt. Ja. Fatbikes, nou daar komen we dus waarschijnlijk ook. Maar wie wel open is onze partner... Plus en Guido van Dijk. Ja, die is duk op. Die hebt me toch een lekker versplein, jongen. Als je een keer geen zin hebt om te koken, gaat daarin. Verse sushi, verse dingetjes. Middenin had hij dat gewoon sinds die verbouwing. Jongen, dat is echt... Gaat dan nog maar eens kijken. Ja. Fijne overgang was dat. Dat heel goed gedaan. Ja. En we hebben natuurlijk nog een partner en dat is Vera Zonwering. Maar, je denkt, we hebben die alleen Zonwering. Nee, die hebben ook carports. Zeker. Een carport. Dan staat de auto lekker terug met dit noodweer, zeg maar allemaal. Hè? Ja, dus goed. Inderdaad, kijk maar eens als je... En zeker nou dadelijk ook weer richting het voorjaar gaat. Daar staat trouwens het hele jaar daar staat de auto fijn beschut onder zijn ding. Toch? Ja. Goed. Nou, snel over naar het volgende. Ja, maar dat vind ik even een leuk berichtje om te pakken. Gewoon even wat positief nieuws, Willy. Precies, ja. Broeder Valentijn. Ja. Ieder jaar rond Valentijnsdag verschijnt Toon Jacobs wel ergens met een berichtje in de krant. Of ik zie hem op de kabelkrant. ik zie hem in ieder geval al verschijnen. Ook, hij had dan ook echt zo'n broederpak aan. Ja, zo'n Franciscanen. Maar het leuke is, Toon is een schat van een vent.
Ik heb zijn kleinkinderen heb ik, op school gehad vroeger. Dus in die hoedanigheid ken ik Toon ook een beetje. Maar Toon, wat hij al 40 jaar doet, en dat vond ik dus, waarom ik het Rijksuit wil halen, ik wist niet dat hij het al zo lang deed. Ja. Maar 40 jaar lang, rond Valentijnsdag, verrast broeder Valentijn een aantal vrijwilligers met een bosje bloemen. Gewoon een hele kleine aardigheid. Een mensen even in dat zonnetje te zetten. Dat is fantastisch. Ja, ik vind het ook leuk. Ja. En Toon gaat ieder jaar, dan gaat hij eens ervoor zitten. Dan gaat hij nadenken, welke vrijwilligers zal ik dit jaar eens gaan verrassen. Dat blijft ook geheim tot op het allerlaatst. En waarschijnlijk volgende week in de Pelemaas. Of nee, niet volgende week, want Valentijnsdag is op vastelavond zaterdag. Ja. Ja, ik ben trouwens benieuwd wanneer die bloemen dan nu halen. Nou ja, dat gaat... Maar goed, dat zal hij in de loop van de week gaan doen. Precies, en waarschijnlijk krijgen we dan ook wel weer te zien en te huren. Maar hoe leuk is dat? Ja, en hij was vroeger... hij had een bloemenzaak gehad. En hij vond het gewoon leuk om rond die dag iets te doen. Dus hij is in eerste instantie gewoon begonnen met die bloemen uit te delen. Ja. Toen deed je dat pak ook aan. En in die allereerste jaren dachten mensen ook van... is dit een vastelavondactie? Was hij mee bezig, Toon? Ja. Nee, dan moest hij nog een uitleggen. Nee, het is echt rondom Valentijn. Ik ben broeder Valentijn. Nou, dus Toon, hartstikke fijn en hartstikke goed. Blieft dat zo doen, Toon. Hartstikke leuk. Ja. Hey. Willy, ik weet waar je naartoe gaat. Ja, waar stond hij nou? Ja, we hadden het er hier een keer een tijd geleden over in de Pelemaas podcast hier over de Douwe Egbertspunt. Ik zeg, wie toen vroegen we me af van wie verzamelt die dingen? Wie spaart die nog? Wie knipt die bonnen nog uit? Nou? Nou, dus 927.476 punten zijn er opgehaald. Dat zien serieus heel veel punten. Dat zien de Bob. Toe, ja, alleen als je dat... je moet dat heel erg gewoon vertalen en in perspectief zien. Want het is niet zo dat het... waren maar euro's. Dan hadden ze heel veel opgehaald. Neem eens eens met, Willy. Want jij er ook een klein beetje verdiept in wat de waarde van die punten is. Nou ja, je hebt een pak koffie. Volgens mij zit er achter op 20 punten of zo. Ze moeten er uitknippen. En dan kunnen er leuke dingen verhalen bij de Douwe Egberts spaarwinkel. Precies. Maar ik heb heel even gekeken. Voor 1000 punten is het ongeveer €5 tegenover. Dus met de 927.476 Douwe Egbertspunten hebben ongeveer een dikke €4600. Maar dat is toch hartstikke mooi. Dat is superveel geld. Maar ze hebben ook van die boxen of inzamelboxen er staan. En daar kostte je ook gewoon geld, briefgeld, muntgeld. Maar ze hebben die boxen hebben ze gewoon letterlijk gewogen. Ja. En het mooie is, doordat er denk ik ook flink wat muntgeld in zat, 20 kilo aan geld hadden ze. Dus niet de waarde van het geld, maar gewoon het gewicht van het geld. 20 kilo. En iedere kilo, daar kregen ze ook weer €50 voor. Dus ook, hebben ze ook wel eens 1000. Ja, zoals ik dat lees. Dus en het geld wat er dan zien zat. Dus dan €1000, dat geld en dan die bonnen. Ja, en die bonnen... Hoeveel pakken koffie kosten ze daar uiteindelijk? Want ze hebben daar, dat hebben ze volgens mij ingewisseld voor pakken koffie. Dat gaat weer naar de voedselbank. Hoeveel pakken koffie zien dat wel? 1854. Daar kunnen we een tietje met fruit. Een jaar, ik. Dan kunnen we dit inderdaad wel even met fruit. Ja, maar dat zien wel. Dat vind ik leuke berichten. Dat verbindt. Het is... Ja, maar ik daar kreeg ik glimlach van op de kop. Ja, maar ik ben verbaasd dat die punten nog zo... dat nog zo loopt. Dat had ik echt niet gedacht. Ja. Goed, we zien er wel bijna doorheen, Willy. En er is nog veel meer te melden. Ja. Er is één advertentie die voor mij er wel heel erg uitsprong. Ik weet niet waar hij stond, maar ik zag in Uden... daar kun je goud- en bontjassen inleveren. Dus ik denk dat ik... samen met Rob Haars naar de vastelavond met die bontjassen van ons die kant op gaan. Tot €15.000 voor een bontjas. Dan heb je al €30.000 binnen, Robbie. Ik wil niet of dit echt bont is. Ik ben bang van die... niet bang. Gelukkig is dit geen echt bont. Opvallende advertentie. Pagina 6. Goed. Hey, en Willy, wat wij nog vergeten zien, maar wat wij nou nog wel heel erg willen benadrukken. Ja. Tot nou toe was de uitzending, deze podcast, te luisteren op Spotify en via de website van Pelemaas TV. Klopt, ja. Maar er gaat iets wezenlijks veranderen. Ja. En dat is namelijk... Ja, er komt beeld bij. We gaan namelijk op YouTube en
op Pelemaas TV. Ja, dus de podcast gaan wij deze week, volgende week, komt die op beeld. Dus wij zijn heel erg benieuwd wat jullie, de kijkers, want dat kunnen we dan dus nou ook zeggen, en de luisteraars van de podcast vinden. Wil een keer een reactie achterlaten, doe dat lekker. Stuur een berichtje nog podcast@pelemaasvenray of app Willy Voester persoonlijk. Dat vindt hij ook hartstikke leuk, toch? Ja. Nee, dus om 12 uur, zaterdags om 12 uur, komt hij op Pelemaas TV. Dan komt hij om de 2 uur, heb ik begrepen. En dan gaat dat door tot zondagavond, weet ik hoe laat, tot je slaap valt. Dan kunnen hem elke 2 uur kunnen hem dan door... Dus ome Siep en tante Dien kunnen hem ook die kunnen hem voortaan ook gewoon volgen via de Pelemaas TV. Nou, goed zo. En op YouTube. Goed zo. Nou, mensen, wij vonden het hartstikke leuk. Volgende week bladeren we weer door de neeën. Ja. En van nou zeggen wij... Hoi. De Pelemaas podcast werd mede mogelijk gemaakt door Vera Venray, plus Guido van Dijk, Keizers Martens Installatiebedrijf, Gek op Venray en Peelrandmakelaardij.